Ja, die Wilders, hè. Is ook, wat een mannetje is dat ook, hè. Dat is ook zo'n ventje. Ja. En dan denken ze, die anderen, dat ze hem allemaal een beetje onder controle kunnen houden. Dat is niet zo. Nee. Die Wilders, die doet gewoon precies wat Geertje wil, hoor. Ja, dat doet hij wel. Ja, op de een of andere manier heb ik altijd wel lol om die Wilders. Ja, hij is zo, een beetje zo'n opstandig mannetje. Dat is, ja, een beetje een rebel. Hij is een beetje, nog steeds, hè. Dan is hij al in de 60 en is hij toch nog een beetje recalcitrant. Dan zeggen ze tegen hem, ja, je mag niet meer twitteren. Eigenlijk niet. Beter voor de formatie dat jij niet meer twittert, Geert. En wat doet die Wilders dan? Die denkt bij zichzelf, ja, zoek het uit. Beetje flauwekul. En jullie, wat niet twitteren. En hup, dan gaat hij weer. En ik denk dan bij mezelf, ja hoor, doe dat maar. Geert, twitter jij maar gewoon. Ja, waarom niet? Die man heeft bijna 1,5 miljoen volgers. Ja, dat is zijn achterban, daar praat hij mee. Hij komt nooit op tv, heeft hij geen zin in. Hij heeft al lang uitgevonden, via Twitter praat ik gewoon met mijn mensen. Nou, en laat hem gewoon lekker twitteren. En dat geeft af en toe ook wat reuring. En dan weten we ook tenminste wat hij denkt en waar het over gaat, ook bij de formatie. Ik vind dat wel aardig transparant en het houdt ons een beetje bij. Ja, alleen Geert, ja, dat moet ik wel even zeggen, hoor. Want ik ben dus voor het twitteren, maar dan moet je niet. En nu lees ik even voor uit jouw eigen werk. Een paar dagen geleden, toen heb jij geschreven van de PVV is met afstand de grootste partij geworden van Nederland, hè? Ja. En dan zeg jij, en dat betekent dat ik premier had moeten worden. Nee, daar moet je dan weer niet over beginnen. Want je hebt afgesproken met die formatie dat je daarvan afziet. Dat je geen premier gaat worden. En dan moet je niet nog eens een keertje nu daarover gaan. Nee, dat noemen we een beetje zaniken. Ja, dat is een beetje zwak. Dat vind ik eigenlijk, dat vind ik dan weer minder aan het getwitter. Maar verder zou ik zeggen, Geert, blijf lekker twitteren.